We noemen het kijken in elkaars keuken. Dus het is even belangrijk ook dat jullie je zo meteen even voorstellen. En steeds is er ook een beoordelaar. Daarom vroeg ik of jullie in de duo's gingen zitten. Want dan hebben jullie in een groepje waarschijnlijk... De meeste groepjes hebben twee beoordelaars, zeg maar als zwaartepunt en twee data- en gisexperts. Het is de bedoeling om elkaars kracht te benutten in deze oefening. En opdracht 1 is, van jullie hebben allemaal kaartjes gekregen. En dat zijn grosso modo de stappen die wij zien, die je moet zetten om de gedetailleerde toets voor piping te doen. En het is de bedoeling om die op een volgorde te leggen. Dus eigenlijk een werkproces te maken die voor jullie het beste werkt. Hoeft voor mij niet lineair te zijn. We hebben dit wel eens een keer eerder gedaan. En je ziet gewoon altijd verschillende werkprocessen ontstaan. Dus dat is ook allemaal goed. En wat daarbij volgens mij is de kunst. Om de beoordelaar die snapt goed wat deze stappen inhouden. Dus het is belangrijk. Zorg dat voor alle partijen aan tafel duidelijk is wat er in die stap gebeurt. De kaartjes kunnen daar ook een beetje bij helpen. We hebben in één zin geprobeerd te omschrijven wat daar gebeurt. En de output van die kaart, van die tussenstappen gedaan. En dus de rol van de beoordelaar is om de GIS en data-experts goed te informeren. En die zal dus met name het werkproces beoordelen. Maar het is de bedoeling omdat de GIS-expert en de data beheren vanuit zijn expertise kritische vragen stelt. Oké, waarom doe je dit na dat? Want jullie expertise is eigenlijk het optimaliseren van zo'n dataketen. Dus dat is jullie opdracht. Nou, dan zijn de rollen duidelijk. Dus leg de kaart op volgorde van aanpak. En je mag de stift gebruiken. Hè. Dus als je pijlen wil zetten, weet ik wat, subprocessen wil definiëren, leef je uit. We willen straks aan iedereen kunnen vragen aan tafel ongeveer wat zo'n stap inhoudt. Dus dat is een extra uitdaging. Dan hebben jullie tot 10 over. Ik zie wel hele leuke gesprekken ontstaan. Wat ik aan het begin zei, van het doel van deze cursus is om uit te zoeken wat eigenlijk de randvoorwaarden of de eisen zijn waar data managers en beheerders mee aan de slag kunnen. Bijvoorbeeld, ik zat bij deze groep te luisteren en die had het over hoe je je vakindeling bepaalt aan de hand van kwelweglengtes. Nou, daar kwam Koen die uitlegde van, nou ja, intredepunt, uitredepunt heb je nodig. Je hebt nog een aantal andere eisen waar je aan moet denken. Reiner zei van, je hebt een bebouwing, dan heeft het ook weer invloed op je uitredepunt bijvoorbeeld. Oh, nou ja, goed. Dat zijn allemaal eigenlijk business rules, hè, als je het even vanuit IT bekijkt, die je kan invoeren in een analyse. En daar hadden ze bijvoorbeeld een GIS-analyse gedaan, volgens mij. We hebben gewoon de kwelweglengtes gecategoriseerd in lengtes en dan konden we op een kaart visualiseren... in welk gebied welke kwelweglengtes had. En dan ontstond er eigenlijk een soort pre-vakindeling op basis van die categorieën en die business rules die we met de beoordelaar hebben afgesproken. Nou, dat vind ik echt een heel mooi voorbeeld van hoe je als beoordelaar kennis kan benutten van GIS en functionaliteit van GIS en die data-expertise. Dus dat is precies waar we naar op zoek zijn. Hè. Ik hoorde hier ook... een gesprek waar het over ging, van ja, daarom heb je mij nodig als GIS-beheerder, omdat je moet weten hoeveel dwarsprofielen, hoe je eigenlijk die profielen uiteindelijk naar vakken omzet. Dat zijn precies de gesprekken die we eigenlijk met deze oefening ook wilden proberen het boven te halen, dus dat is heel mooi. En de huiswerkopgave, die zal ook een beetje in het verlengde zijn van deze oefening. We gaan na de lunch beginnen even met de uitleg van de huiswerkopgave. Dus die doen we even na de lunch. Zometeen als jullie weglopen naar de lunch, laat de platen even netjes liggen, want dan gaat Sander ze even op de foto zetten. En zullen we die foto's ook met iedereen delen. Dus dan krijgen jullie ook van andere groepjes even te zien wat die hebben gedaan. Maar ik had nog een derde opdracht eigenlijk voorzien. Die gaan we nu niet doen, maar die komt wel terug bij de huiswerkopdracht. En die heb ik ook kort genoemd, had ik die in mijn samenvatting van wat jullie aan het eind vanochtend hadden gedaan. Ja, dus over de rolverdeling eigenlijk tussen de gegevensbeheerder, GIS-expert en die van de beoordelaar. Dat was beschrijven in één zin de verantwoordelijkheid van iedere rol en de kerntaken die daarbij horen. En dat is ook een deel van de bewustwording. Hè? Van hoe krijgen we eigenlijk, hoe kunnen we de kracht van allebei de rollen optimaal gebruiken in het voor de beoordeling. Nou, deze opdracht die gaat door, want eigenlijk wat we vanochtend hebben gedaan zijn
Er komt nog iemand binnen. Vanochtend hebben we heel veel tijd besteed eigenlijk aan inzicht krijgen in het werkproces. Dus goed, het is een beetje inzicht in de, nou ja, de verschillende manieren waarop je dat werkproces kan opzetten. Ook al een beetje last gehad misschien van die iteraties. Van wat is nou eigenlijk eerst? Met name vakindeling zie je heel verschillend terug op de vier platen. De een die dat als eerste eigenlijk gewoon start met de vakindeling en dan wel weer via iteraties terugkomt. De ander die zegt dat het bijna het slotstuk is voor de schematisatie. Volgens mij is allebei waar. Je kan natuurlijk heel erg vak onafhankelijk werken, om het maar even zo te zeggen. Misschien wel of niet. Maar daar heb je dus heel veel varianten in. En het gaat bij de beoordeling. Dus die werkprocessen zijn heel verschillend. En je merkt ook uit die werkprocessen die je hebt, zijn veel keringbeheerders bezig om beoordelingsstrategieën te bepalen. Van welk traject doe ik eerst? Ga ik juist eerst aan de slag met trajecten waarvan ik verwacht dat die evident goed zijn? Of ga ik juist eerst aan de slag met trajecten waarvan ik twijfel wat de uitkomst uit de beoordeling is? Want ga ik aan de slag met vakken die evident fout zijn, want ik wil zo snel mogelijk op het huidige waterbeschermingsprogramma. Dat noemen we eigenlijk een beoordelingsstrategie. Dat je bepaalt op welke manier ga je beoordeling doen. En binnen deze cursus willen we eigenlijk ook de datastrategie introduceren. En dat is, hopelijk heb je dat na aanleiding van deze ochtend deel voldoende gezien, van dat er best wel veel, dat je heel veel keuzes kan maken in hoe je met je data omgaat. Dat je heel goed moet nadenken over welke stappen je zet, over welke rol je ook een databeheerder geeft. Ga je ervan uit, maak je die vooral tijdvrij in de voorbereiding? Of hebben we die tijdens het beoordelingsproces, kan die misschien wel een hele nuttige rol hebben? Nou, dat soort zaken zijn allemaal onderwerpen in een datastrategie. En in deze cursus willen we graag jullie vragen om de komende week een start datastrategie te maken. Zo ver mogelijk te komen. Met een datastrategie hebben we hier opgeschreven voor de toetsporen piping en macrostabiliteit. Nou, die heb ik beide genoemd, omdat we net zijn jullie ingezoomd op één toetspoor. Maar er zit best wel veel vergelijkbare stappen die je moet doen in andere toetsporen. Bij macrostabiliteit en piping heb je natuurlijk de overlap dat je allebei een ondergrond moet schematiseren. Wel met twee verschillende doelen. Dus vanuit dat perspectief noemden we twee toetsporen, maar ik kan me ook voorstellen dat je denkt van ik richt me even op één toetspoor, want ik wil liever even wat verder komen met die strategie zelf, en anders moet ik me in twee werkprocessen inlezen of inwerken. Dus dat laat ik even aan jullie, dat is vrij. Dus welk toetspoor je een datastrategie maakt. Doe wel even het liefst piping of macrostabiliteit, want dan helpt het een beetje in de vergelijkbaarheid en ook straks in het onderling begrip. En als je zoiets hebt van ik pak ze gewoon allebei, ik heb er vertrouwen in dat ik dat tegelijk doe, dan graag. Of doe dat. Nou, waar je bij een datastrategie in ieder geval aandacht voor moet hebben, is vooraf bepaal even wat jouw doel is met die datastrategie. Je kan verschillende doelen bedenken van ik wil mijn werkproces optimaal ondersteunen met een datastrategie. Ik wil mijn werkverdeling tussen de databeheerder en de beoordelaar zo goed mogelijk inrichten. Ik hoop dat jullie met een wat concreter doelen kunnen komen. In ieder geval ga ik in op die samenwerking. Dat was net dus opdracht 3 waar we niet naartoe gekomen zijn. Tussen de gegevensbeheerder en beoordelaar. Nou, er staat al geformuleerd tenminste 3 vragen voor beide. En denk ook een beetje aan elkaars kerntaken en verantwoordelijkheden daarin. Ook een onderdeel van die datastrategie is eigenlijk de bepaling en invulling van die informatiebehoeften. Want je begint toch wel met een initiële informatiebehoefte. En zal er gaandeweg steeds meer achterkomen wat die informatiebehoefte is. Denk daarover na, van hoe ga je dat bepalen? En misschien vind je het wel leuk of heb je tijd of wil je juist richten op die inhoud daarvan. Ik ga voor piping gewoon eens die informatiebehoefte, die initiële informatiebehoefte opschrijven. En daarna eens kijken hoe dat verder gaat. Hè. Dus daar ook weer twee keuzes in hoe je dit gaat invullen. 4, formuleer en breng in beeld de benodigde dataconversie. Nou, dat gaat een beetje over die slimmigheden die sommigen al in het proces hebben ingebakken. Van als je goed door hebt hoe het werkproces zit, kijk dan ook eens van het data-oogpunt wat je zou kunnen doen. Het voorbeeld wat ik noemde was die kwelweglengtes bijvoorbeeld.
nou ja, op zo'n manier kun je proces tot vakindelingen beter faciliteren voor de beoordelaar bijvoorbeeld. Nou ja, dat is een beetje, of dat is één facet hiervan, dus daar slim over nadenken. En de tweede facet is ook van kijken in de handleidingen, nou ja, als je voor piping doet de handleiding ringtoets, even naar de dataformaten. En bekijken ze ook van hoe je werkproces er als databeheerder uitziet, van je brongegeven tot aan invoer in ringtoets. En daar zal Marcel Ademalem ook aandacht aan besteden, van hoe kun je dat nou optimaliseren. Dat je van een AAN bijvoorbeeld tot een referente hoogtegeometrie komt. En als laatste, nou zeg iets over hoe je de herleidbaarheid gaat waarborgen. En wat voor ideeën je hebt over herbruikbaarheid. Of misschien alleen maar van hoe ga ik die eisen voor hergebruik formuleren. Dus je kan... Nou ja, dat is eigenlijk bij deze opdracht een beetje tweeledig, waar je een keuze in kan maken. Je kan hem procesmatig insteken, of je kan hem ook al heel inhoudelijk insteken. En dat wil ik graag aan jullie laten. Het is wel de bedoeling om dit echt samen in die duo's te doen. Dat het dus de beoordelaar samen met de databeheerder deze opdracht te doen. Ja, dat was het, hè?